Het was een grote verrassing. Koningin Máxima kwam langs. Het is woensdag 8 juli. Dit is Zeeland Nu. Een hart onder de riem voor de recreatie. Minister blaast bezoek af na protest. En afscheid nemen in een Hummer. Dag dames en heren. Het bleef geheim om te voorkomen dat heel veel mensen een kijkje kwamen nemen. Het bezoek van koningin Máxima vandaag aan Zeeland. Op een druilerige dag deed ze in stralend geel een poging recreatieondernemers op te beuren die kampen met problemen door de coronacrisis. Het klimparcours in Westerschouwen stond als eerste op het programma. Daar kreeg koningin Máxima van de eigenaar een rondleiding over het terrein. Ook sprak ze er met Zeeuwse ondernemers uit de toeristische sector. Bij dat gesprek zat ook camping-eigenaar Gabriel Kopolse. Hij kreeg daar pas te horen dat koningin Máxima even later ook een bezoek zou brengen aan zijn camping in Oostkapelle. Ja, dit maak je niet elke dag mee natuurlijk, dus zo'n kans krijg je nooit. Het was heel verrassend. En ook voor de campinggasten was de verrassing groot. We lagen lekker te relaxen, maar toen hoorden we allemaal dat er een kenteken was met AA. We wisten helemaal niet wat het was, hè? Nog nooit iemand van het Koninklijk Huis gezien in levende lijven, dus leuke verrassing. We wilden gaan wandelen, maar dit is veel leuker. Koningin Máxima liet zich op camping Ons Buiten informeren door Zeeuwse bestuurders. Zo wilden ze weten wat ze van deze tijd geleerd hebben. Daarna liep ze nog een klein rondje over de camping. Heel mooi om te zien hoe echt Zeeland bij elkaar is gaan werken om echt sterk uit te komen van de crisis en van deze coronacrisis. En het was interessant om te zien. Ja, ze heeft zoveel indrukken opgedaan, dus ze was heel erg geïnteresseerd in de beplanting die we hier toepassen. De eetbare beplanting, dus ze had wat kamillen gevonden nog voor in de thee. Dank. En dan zou er eigenlijk ook nog een minister op bezoek komen in Zeeland, in Kamperland. Minister Carola Schouten van Landbouw zou daar een boer bezoeken. Maar ze is onderweg vanuit Den Haag omgedraaid. Rond het erf van de boerderij staan een kwartier voor het bezoek ineens 10 trekkers en wat auto's en busjes. Zo'n 30 boeren willen de minister zo dwingen met hen te praten. Ze zijn boos over haar beleid. De politie vindt de situatie te gevaarlijk en geeft Schouten het advies om niet te komen. Als het zo is dat het vanwege dit kleine protestje is, ja, dan zou ik dat wel heel zwak vinden. Ik vind het jammer dat ze zich zo makkelijk laten afstrikken voor een paar trekkers. Hoe dan ook, de minister komt niet. Een gemiste kans vindt boerenorganisatie ZLTO. Uiteindelijk schieten de mensen in hun eigen voet hiermee. Want we hadden de minister uitgenodigd om te laten zien wat het in het Zeeuwse betekent als we zoveel droogte hebben. En dan om over te praten welke oplossingen wij in beeld hebben om daaraan te doen waar we de overheid bij nodig hebben. En dan is een bedrijfsbezoek het beste instrument daarvoor, want dan zie je het echt in de praktijk. De minister was ervoor toe bereid om hier naartoe te komen. Ja, en dat is nu dus afgeblazen door dat protest. Dus dat is zonde. Ja, je zou het bijna vergeten, het is al het hoogbezoek vandaag, maar het was ook de dag van de start van het mosselseizoen. De eerste bodemmosselen werden uit de Oosterschelde gevist. Onder toeziend oog van een bekende Nederlander en een bekende Vlaming. Vanwege de coronamaatregelen zijn er dit jaar 2 schepen bij de start van het mosselseizoen. Er zijn iets minder mensen uitgenodigd dan voorgaande jaren, maar vooral ook veel media uit België komen af op deze opening. Nu zijn er zoveel restaurants die uitsluitend mosselen doen in dit seizoen, dat het niet anders kan. Het wordt ook veel meer gegeten bij ons dan bij jullie, heb ik ook gehoord. Dus ja, belangrijk. En daarom mogen oud-voetballer en tv-analyst Jan Boskamp en de Belgische radio-dj Sven Hornelens de eerste mosselen in ontvangst nemen. Telefoon weg, even die telefoon weg. Dat mag niet, maar ja, wij wel. Ja, dat is goed. Eronder is dat anders, ja. Goed. Wereld. Een feestje vandaag voor de mosselsector. De afgelopen jaren was het niet altijd roze geur en maneschijn. Er waren 4 moeilijke jaren met lage prijzen en begin dit jaar werd bekend dat meerdere bedrijven op omvallen staan. En toen was de coronacrisis nog niet eens begonnen. Maar de voortekenen dit jaar zijn toch goed, meneer Aldi de Zeeuw. Nou, dat klopt. We zien eigenlijk dat sinds de versoepeling in de horeca
die begin juni was. Die viel toevallig gelijk met de start van de hangcultuurmosselen. En daarvan is de afzet heel goed geweest. Dus we kijken nu ook eigenlijk uit naar een vliegende start voor de bodemmosselen. De mosselkaravaan wordt weggeschoten met behulp van het levende standbeeld van het mosselmannetje. Tientallen vrachtwagens brengen de mosselen door heel Europa. En de sector hoopt dat deze dan gegeten worden door meer jongeren, want de gemiddelde mosseleter vergrijst. En daarom komt er een campagne. We hebben een line-up van bekende Nederlanders. En zij gaan deze doelgroep leren mossen koken. En ervoor zorgen dat met simpele recepten een heerlijke maaltijd met mosselen kan bereiden. Een voorproefje werd letterlijk gegeven door topchef Thijs Meliefste met een gerechtje van mosselen met lavas en de Oost-Indische kers. Zeeland krijgt er duizenden laadpalen bij voor elektrische auto's en vrachtwagens. In de regio Zeeland-Zuid-Holland staan nu naar schatting 47.000 laadpalen. Over 10 jaar moeten dat er 370.000 zijn. Het Rijk betaalt de helft van de kosten, de verschillende provincies en gemeenten de andere helft. Ze wisten niet wat ze zagen, de leerlingen van groep 8 van de OBS in Wemeldingen. Een dikke, vette Hummer kwam ze ophalen voor een rondrit en om ze naar de locatie van hun eindmusical te brengen. Ik werd helemaal gek. Eerst zat ik op mijn telefoon en toen zag ik in één keer een schok in mijn wow, limousine en helemaal gek. Het is echt heel vet. Ik vond het een heel apart jaar, vooral door corona, maar ik vind het wel leuk dat we dit nu uiteindelijk als afscheid hebben. Waar is dat feestje? Hier is dat feestje! Waar is dat feestje? Hier is dat feestje! VVD Tweede Kamerlid André Bosman uit Middelburg haalde zich dit jaar de woede van veel Zeeuwen op de hals. Hij bleef stil toen het kabinet besloot de marinierskazerne niet naar Vlissingen te verplaatsen. Nu de Tweede Kamer met zomerreces is, zochten we Bosman op. Hij nam ons mee naar zijn oude middelbare school in Middelburg, vlakbij zijn huis. Ja, dit is mijn oude aula. Dit is mijn middelbare school. En herkenbaar natuurlijk, ik ken hem in al uw wegen. Dit is een christelijke scholengemeenschap. Ik was niet de makkelijkste leerling, dat moet ik ook toegeven. Ik was vaak in debat en veel in discussie. Ik zat in mijn middelbare schooltijd ook al wat aan de rechterkant. Nou, een gemiddelde school is toch wat linkser. Had je stevige discussies over de NAVO, over kernwapens. Dat is nostalgie, het muurtje. Zodra het pauze was, eigenlijk een run op het muurtje. Zodat je met een groep vrienden op het muurtje even na kon praten. Of plannen kon maken voor het weekend of voor een biertje gaan drinken in Sef. Ja, heerlijk. Ja. Het zijn een paar hectische maanden geweest hè, als Zeeuws Kamerlid van de VVD. Natuurlijk het dossier marinierskazerne. Maar veel Zeeuwen hebben je toch kwalijk genomen dat je niet toch Partij voor Zeeland hebt getrokken. Als de mariniers weggaan, als ervaring wegloopt, als de inzetbaarheid van het korps ter discussie staat. Allemaal zorgen die er zijn en reële zorgen in den brede. Dan moet je die afweging maken. En dan snap ik dat de staatssecretaris die afweging maakt. En het enige wat ik dan moet zorgen voor Zeeland, dat die economische ontwikkeling er daadwerkelijk komt. Nu weer een Zeeuwse stemming in de Tweede Kamer, net achter de rug over de tol voor de Westerschelde-tunnel. En weer tegen Zeeland gestemd. Nee, voor Zeeland gestemd, want het ging om het pakket. En het idee dat je even met een motie 450 miljoen aan het pakket toe kan voegen, is echt een illusie. En mensen moeten daar voorzichtiger mee zijn. Het is alsof je een auto koopt. Je bent het eens geworden over de prijs. En na afloop zeg je, ik wil toch nog een schuif kanteldak erbij. Dat gaat natuurlijk niemand doen. En dan ga je gewoon het pakket openzetten en ter discussie stellen. En dat vond ik onverstandig. Maar ik denk dat de meeste Zeeuwen dit niet zullen begrijpen. En dat het aantal stemmen voor een Zeeuwse Kamerlid André Bosman volgend jaar bij de Kamerverkiezingen, dat misschien toch wel eens heel laag zou kunnen uitvallen. Ja, het gaat niet om André Bosman. Het gaat om het algemeen belang. En mensen hoeven voor mij geen meehuilen. Ja, meehuilen. Mensen hoeven van mij niet te verwachten dat ik het makkelijke standpunt pak. Ik weeg alles af, dat is mijn rol als Kamerlid. Het is gemeenschapsgeld, belastinggeld van iedereen. Moeten we goed besteden en dat hoort ook in Zeeland. Het was een natte dag. 's Middags werd het iets droger, maar de paraplu kon nog niet worden opgeborgen. En die blijft ook nog wel even nodig, want vanavond en vannacht, maar ook morgen valt er af en toe regen. En er komt meer wind bij.
Zometeen trots op Zeeland. Esther op bezoek bij de lachende visboer. En dan heb ik nog eigenlijk wel een gekke vraag. Maar moet jij elke avond heel lang onder de douche staan? Omdat je vis ruikt? Waarom? Ik heb toch geen vrouw? Oh ja. Gaat toch alleen naar bed? Ja! Ga je? Ja! Ja? Wil je me aan doen dan? Voor jezelf? Ja, voor mijn eigen. Maar toch niet voor om lekker te rukken of zo. Ja, benieuwd wat hij nog meer voor ontboezemingen doet. Dat is nu, daarna het uitgebreide weerbericht en de Kanon, een geschiedenisles over Zeeland. En mij ziet u morgen weer bij een nieuwe Zeeland Nu. Tot dan, fijne avond.